ben in de Pein. En alweer. En in de Feestent. Hoor je me wel op? Dat is van Red Bull. Dit is Red Bull. Dit is van de ploeg van Verstappen natuurlijk, hè. Red Bull. Helemaal in de Pein. Hier echt Red Bull, hè. Het racen natuurlijk voor Tilburg, Formule 1, hè, toch? Dat is mooi, of niet? Het is prachtig. Heb jij ervoor betaald voor dit jasje? Nee. Heb je die gekregen? Nee. Die kan je bij internet. Oh, het is ook via internet besteld. Ja, dat kan ook natuurlijk. Ik denk dat het een mooi verhaal, maar nee, het is gewoon weer via internet besteld. Meneer, Hallo? je bent van uit de Pein? Ja, ik kom uit de Pein. Is het fijn in de Pein? Het is hartstikke fijn in de Pein. En had je juist een mooi feestje, hoor? Ja, ik nog. En Aas en de Vries, en dan met mij die mijn chance gehad? Nee. Nou, Jammer, hè? Jammer. Dan ren ik even. Ik heb een mooi, hè, maar dan ren ik even al. Maar ik even een sportieve man of niet? Ja, dat ben wel sportief. Hier hebben we een doel. De jongens Maak je wat vleesje? Waarom niet? Maak je wat vleesje? Is wat pijn. Zullen we binnen nou hier op zitten? Wat? Het is mij net een goed steen. Nee. Nee. Zitten. Zullen we daar naar Erik? Erik?